balkon. In de tussentijd. Van nu aan is het doel zo min mogelijk onderuit gaan en aankomen. Tussen start en finish is er tijd om stikken te slaan. En binnen meters om all te worden. Beziek je nergens om te denken. En let de vrouw onder die trog zitten. Links, rechts, links, rechts. Wat zijn die verwachtingen voor Joort? Nou, ik verwacht je van alles, Jordaan. Het is spannend wat er gebeurt en voor de rest leer ik het om me komen. En ik hoop dat ik me een beetje zwaarder ken in dat gevoel wat een Elfstedentocht-rieder ik heb. Ik heb nooit rieden en dat zeg ik nooit, want zo'n rieder ben ik net. Maar ik denk de spanning, dat wel wat doorheen komt. Er was 12 uur maar door die tocht beziek je te concentreren op zo'n tocht. Maar de Elfstedentocht wist denk ik net wat hij te wachten stiert. Hij wist het is ijs en het is koud. Maar was het correct onderwijs zijn komst, moest ik weer afwachten. En wij maar het vanzelf ik afwachten. Kom maar. Dat is bijzonder dat je dan even bij de Bonkenveer langskomt en dat is die finish heeft. En dan wist ik, dan kerst gewoon een route loslaten en maar zien, let alles hoe die heen komen wat we hier te zien komen. Net door het werk, je wordt er om het reden, concentratie op de beweging, hè? Geniet je. Wat neem je ze niet? Direct. Je meester bekend. Wat doe ik je in kast nou? Oh, zeg, geen bal te beleven hier, zeg. Over een oude vent op schaatsen. Ik zoek ze weer omgewonnen. En dan zoek je een sisse. Oh god, wat is die mooi, hè. Moet misschien. Ik moet verder. Nee, maar verder. Ik ga verder. Ja, maar verder, jong. Werkt niet meer. Alle mooie dingen komt in huis. Nee, oh. Hoi. Weet je wat de Bart is hier in de ijsfabriek?
Nee. Nee, daar weet ik eigenlijk niks van. Maar je had de voorstelling, had je al zien? Ja. Maar je weet net wat het uitbeeldt? Nee. Een idee? Had je een idee? Ja, wel wat een idee. Dat het zwier en bar wie en dat wat emotie hebben hier, maar verder weet ik er net te volle van. Nee. En we willen stikken wat mij aanspreekt en wat die in eigen fantasie mij aanhalen kan. Nou, dit is net een stuk van dat wist was just. Dus just. Nou, bij Wienam, die was heel mooi, er komen 2 rieders aan en die just rieden en die hebben elk een eigen verhaal. Dat is heel helder. Maar hier in Haas, dat is juist een famke op redens en het ijs kreeg en die zag het toch nog het wak en ze gaat weer verder en ze draaft voort en ja, was het echt zo'n hest, dat is die eigen verhaal. Er is een motorfiets en een raceauto en mijn pa is fabrikant. Maar het meisje waar ik zoveel van hou, dat heeft aan mij het land. Om een motorfiets geeft ze niets en een raceauto verveelt haar zo. En het gekke is dat geld bij haar geheel niet telt. Dan, schat het woordje dan, aardig vrouwtje dan, lieve kleine meid. Mag ik het wagen jou iets te vragen, net? Heb je even tijd? Du bist voll, hij is met de regeltjes. We hebben meer redens. Ja, stonden. Drink wat. Molken is eten en drinken tegelijk. Als je genoeg molken krijgt, doe je het als niet meer. Ja, dat vregen men me altijd. Wie wist toch nog wel dat ze samen in één soms voort weer. Zocht nu eens een ongeluk. Stier ze ergens achter in het loon, in het juist een beetje naar de sterren te stwarien. Ja, maar wij met ik muziekje losje en te wijzen. En dat is het allerlastigste. Vooral omdat het ijsleerd is. Ijsleerders zijn altijd heel sterk. Zo, dan gaat de koor uit de wien houden en dan gaat hij door de kjeld net zijn haren liggen. De kjeld, die gaat het vuur kapot maken. Even een Berenbergje, heren. Een warmte. Fantastisch. Een Berenbergje. En op tafel een nieuw stukje Wat is dit? Berenberg. Oh jee, maar gek nog nooit gehoord. Heb je dat er nooit Nou, de gehoord? eerste keer. Nou, dan moet warm. Proost. Op de mooie dag. Ja, wie mooi. Jas op tafel. Mooi. Maar steeds vier, hoe lekker het is. Dirk. Oh jongen, dit is al zo lekker. Ik moet er nou wel in, want ik heb mijn zwembroek net bij me. Nou, dat doe ik net, Dirk. Is daar sta ik wel in. Ja, vind je het leuk? Ja, hè? Jawel. Ja, ik vond het toch heel bijzonder. Het is, ik heb er onderwijs nog eens even naar nagedacht van op een gegeven moment wie ik iets sleer, toen dacht ik ja, het mag voor mij nog wat meer spetteren, wat meer broezen. En toen let ik, ja maar als het in Elfstedentocht riest, broest het ik net de hele dag. Dan heb ik plakken waar het geen publiek is en waar het even wat deerder is. Het concept is eigenlijk dat je neemt alle emoties die in een Elfstedentocht zitten en die vergroot je uit. Dus alle locaties waar mensen komen gaat eigenlijk over een ander deel. Dus je krijgt heel veel verschillende emoties krijg je te zien. Het idee wat wij allemaal bij een Elfstedentocht vinden horen, dat zit erin. We hebben hem. Dit is een mooi stukje wassergeven, daar even pakken. Nou, tjoch. Ja, het is joch, hè? Tjoch.